Lieve jongens, mag ik even? Ik wou even wat gaan zeggen. Ja, ik ben zo ontzettend blij dat jullie vandaag allemaal gekomen zijn om samen met mij mijn 65ste verjaardag te vieren. Ja, als eerste natuurlijk Theo, mijn lieve man. De jongens, Willem, Oscar, waar zitten jullie? Ja, mijn schoondochters, mijn kleinkinderen en ja, verder alle lieve vrienden en vriendinnen. Jongens, om maar meteen met de deur in huis te vallen. Ik had nooit gedacht 4 jaar geleden dat ik hier zou staan. Zou durven staan. Ik vind het nog een beetje eng, een beetje plankenkoorts, maar ja, dat zal iedereen wel hebben, hè, die zomaar iets moet gaan vertellen, tenzij je een feest erin de naar bent en er zomaar eventjes uit een losse pols, maar ik niet. Ik heb alles precies opgeschreven wat er gebeurd is die afgelopen tijd, omdat ik ook niemand meer van jullie gezien heb, die 4 jaar. Ik was natuurlijk mijn eigen schuld, lag aan mezelf. Ik kwam ook niet meer de deur uit, behalve strikt noodzakelijk. En nou ja, sorry, al jullie lieve brieven en mailtjes dat ik die niet beantwoord heb. Dan moet ik even goed denken. Dat ik dat allemaal niet beantwoord heb. Kijk, het is natuurlijk zo dat, ik moet het wel even uitleggen. De vorige keer, 4 jaar geleden, toen mijn feest ook hier was, dat was een totaal fiasco. En dat kwam, ja, paniekaanval, hyperventilatie. Ik vond het verschrikkelijk, maar zo was het ook. En jullie schreven me allemaal brieven, wat was er in godsnaam aan de hand? Het was zo gezellig, we stonden hier toe te zingen van hyperde hyp, hoera. En opeens loop je weg en kom nooit meer terug. Ja, dat was heel verschrikkelijk en ik bezwoer mezelf dan ook dat ik nooit meer mijn verjaardag wou vieren. Ik wou niet eens meer jarig zijn. Oké, mijn speech, ik heb hem eerst even thuis gedaan om voor Theo om te zeggen van is het nou niet te persoonlijk, is het nou niet te intiem. Hij zei, luister eens, anderen die... Die huren een zanger of een of andere grappenmaker. Jij vertelt gewoon jouw levensverhaal. De waarheid. Hebben je vrienden ook recht op? Ja, toen dacht ik, ja, dat is ook zo. Want altijd maar doen of er niks aan de hand is. Krampachtig. Dat is natuurlijk ontzettende schaamte. Behalve mijn dagboeken, daarin gooide ik er van alles uit, mijn angst, mijn wanhoop. Vooral bang dat het nooit meer over zou gaan. Oké, nou, nu mijn speech. Ik heb hem dus heel goed voorbereid. Daar gaat hij hoor. Dit is een kleine ramp. Dit is het verkeerde papier. Pearl contactlenzencontrole. Ja, daar hebben we natuurlijk niks aan. Hoe kan dat nou? Alles lag klaar op mijn bureau. Mijn bril, mijn speech. Sorry hoor. Ja, dat komt gewoon dat Theo en de jongens, die waren al eerder hier naartoe gegaan. En ik mocht later met een taxi me vooral niet te druk maken. Ben ik even op de bank gaan liggen, even in slaap gevallen. Moest ik me op het laatste moment toch nog haasten. Jongens, wat doen we nou? Theo, lieverd, wil jij misschien even snel met de auto even die speech halen en dan doen we het later. Oké, dan drinken we wat. Laat maar, dat is natuurlijk onzin. Jongens, wat er nu gebeurt hier, deze situatie. Dat is nou
typisch iets wat je moet aankunnen. Ik bedoel, vroeger, nou, dan zou ik meteen weggehold zijn, hyperventileren, paniekaanval. Ik blijf nu gewoon rustig staan. Diep inademen, uitademen. Jezelf confronteren. Want je hebt, luister, je hebt er helemaal niks aan om te denken, oh, wat ben ik een sukkel en ik kan het liefst door de grond zakken. Nee, dat is fout. Je moet andere positieve gedachten daarvoor in de plaats zetten. Dat is de theorie. En wat hier nou gebeurt vanmiddag toevallig, dat is de praktijk. Sorry, ik ben misschien niet helemaal duidelijk, maar ik heb het over cognitieve therapie. Dat heb ik gedaan en dat heeft mij zo geweldig geholpen. Ja, verdorie, eerlijk gezegd vind ik het natuurlijk ontzettend jammer van die speech. Ik had me er zo op verheugd, hè, om jullie alles te vertellen, hoe het allemaal gegaan is. Nou ja, in grote lijnen probeer ik het. En dat heb ik ook moeten leren, hoor. Om niet, om flexibeler te zijn tegenover mezelf. Ja, dat kon ik niet. Alles moest altijd kloppen tot in de finesses. Ik was een ongelofelijke controlefreak. Ik werd echt ziek van mezelf. En ja, sorry lieve vrienden dat ik jullie brieven niet beantwoord heb. Had ik dat al gezegd? Maar weet je, ik kon het gewoon toen niet aan. Nee, ik had al mijn energie nodig om aan mezelf te werken. Ben je ruim over de 60, dan moet je nog in jezelf werken. Nou ja, papa en mama die zijn ruim over de 90 geworden. Dus ja, dat loont toch wel de moeite. Ach, dat was zo'n verschrikkelijke klap, emotioneel. Opeens was ik ze kwijt. Allebei. Binnen een maand. Ja. Ik heb ze gelukkig tot het einde toe kunnen verzorgen. Iedere dag ging ik er even heen, een beetje schoonmaken, een beetje afwassen. Ze wilden ook niemand anders en ik was hun enig kind. Ja, en dan nog tussendoor oppassen op de kleinkinderen en alle pianoleerlingen. Nou ja, ik holde achter mezelf aan, maar ik dacht, dat moet kunnen. Maar dat kon ik dus niet. Ja, wat ik ook niet kon, wat ik ook had moeten leren, dat was praten. Ik bedoel, echt praten over mezelf, mijn gevoelens. Dat kon ik niet, dat durfde ik niet. Ik vond anderen ook altijd veel interessanter. Ik dacht, ja, nou, ik ben nou niet zo bijzonder, maar dat is natuurlijk idioot. Iedereen is interessant, iedereen heeft een eigen verhaal. Ik weet ineens weer mijn openingszin. Ja, en die zal ik dan toch maar even zeggen. Lieve vrienden, deze dag is ontzettend belangrijk voor mij, want hij betekent het begin van een nieuw leven. Kijk, jullie zullen denken, ja, 65, AOW. Ja, natuurlijk, de meeste mensen op deze leeftijd die stoppen met werken, maar ik doe het net andersom. Ik begin weer opnieuw, ja. Ik heb iedereen laten weten, mijn pianoleerlingen, hoor, ik ben er weer. Als jullie zin hebben, van harte welkom. Een paar hebben zich gemeld. En ik krijg er zelfs nog een paar nieuwe bij, dus ja, ik ben trots. Deze locatie hier, deze plek, die is natuurlijk, die is voor mij emotioneel heel beladen. Het stond niet in mijn speech, maar ik wil het er toch wel eventjes over hebben. Kijk, de vorige keer, mijn vorige verjaardag, dat wou mijn familie per se zo van, nou, dat is goed voor Eva. De ouders zijn net overleden en afleiding en
zij zouden alles regelen en kaarten versturen. En ik dacht alleen maar, alsjeblieft, laat me alleen. Ik wil rust. Maar ja, ik hield natuurlijk weer mijn mond. Hè? Dat is zo stom. En naarmate dat feest dichterbij kwam, kreeg ik het steeds benauwder. En ik dacht, oh help, hoe moet het nou allemaal? En nou, toen het zover was, iedereen, wow, die amuseerde zich kostelijk. En ik voelde me vervreemd, volkomen vreemd, als in een decor met lachende maskers. En gewoon iemand lang leven Eva te zingen, ze duwen me naar voren van je hippere piepora en opeens paniek. Ik snakte adem, ik sta te trillen op mijn benen en ik ren weg en ik hoor nog een tafeltje met allerlei glazen om en ik stuif naar buiten. Hoe ik ben thuisgekomen, nou, geen idee. Is onze huisdokter gekomen meteen en daar heb ik het hele verhaal verteld met een grote moeite. En die, nou ja, die deed er heel normaal over. Die zei, hoor eens, dat is wat jij gehad hebt, dat is een typische aanval van hyperventilatie. Hm? En of ik het wel vaker had. Oh ja, dat begon al toen ik heel jong was. Ik had natuurlijk geen idee wat me overkwam. Ik deed toelatelijk examen voor het conservatorium. Piano. Dat ging heel goed. En opeens middenin. Ik kon niet verder. Ik ben opgestaan, weggelopen. Ja, wel de muziekschool gedaan. En toen ben ik, nou dat weten jullie allemaal, pianojuf geworden. Maar mijn droom was concertpianist. Maar ja, en toen zei die dokter, luister eens, jij hebt zo dringend professionele hulp nodig, cognitieve therapie, dat is het voor jou. Nou, geen idee. En ik stond er ook heel sceptisch tegenover. En ik dacht, ja, een kwaal die zo ontzettend ingewikkeld is als wat ik heb, hoe kan je dat nou in godsnaam verhelpen? Dat blijkt dus dat het kan. Ja, en als ik dan mijn dagboek overlees, dan geloof ik gewoon niet dat ik dezelfde ben. Dan lees ik gewoon hoe ik, ja, langzaam en zeker opkrabbel, weer zelfvertrouwen krijg, weer aan het normale leven durf mee te doen. Treinen, trams, boodschappen doen. Tja. Boven mijn bureau had ik ook een briefje hangen en daar stond het succes van mijn strijd tegen mijn hyperventilatie is mijn wil om er vanaf te komen en keihard werken. Oké, jongens, nou dan pak ik het hier maar bij laten. Het is toch vooral uit de losse pols geworden. En oh ja, als laatste wil ik nog zeggen, het klinkt misschien behoorlijk soft, maar door alles wat ik heb meegemaakt, dat ik misschien dan ietsje aardiger ben geworden. Ik bedoel, meer wezenlijk interesse in de ander, meer begrip, invoelingsvermogen. Nou ja, dat is mooi meegenomen, toch? Oké, en dan laten we het hierbij. En ik zou zeggen, dan gaan we nu met z'n allen ontzettend gezellig feest vieren en van je hyper de piep, hoera! Hoera! Hoera!